Vandaag organiseren wij in het kader van de Admiraliteitsdagen een zwemtocht. Een parcours van 500 meter hebben we uitgezet. Dat loopt van dit gedeelte de stad in naar het keerpunt waar de Elfstedentocht ook het keerpunt heeft en weer terug. Ik voel iets op afkomen. Hoi. Klaar voor? Nee. En waarom doe je mooi? Oh, we dachten gewoon, ja, ik heb er zin in, het kan. Niet zo heel erg over nagedacht eigenlijk. Klinkt leuk, dus we gaan het gewoon doen. En heb je daar al spijt van? Wel vannacht bij het opstaan. Vanochtend het regende en ik had zoiets van, nou ik draai me liever nog een keertje om, maar oké. Hebben jullie het al eerder gedaan, zoiets? Nee. Nog nooit. Nee, wel een keer aan een Bonifatiusloop meegedaan. En echt de eerste 100 meter waren we in zicht. Dus toen gingen we echt keihard lopen en toen waren we uit het zicht. Ja, dan kunnen we gewoon lopen. Dat zal hier wel een beetje hetzelfde zijn. En niet te veel gaan verraden. En dat gaat onze strategie. Hoe gaat het? Prima. Oké. Jullie liggen wel laatst, hè? Ja, maar met de achterhoede. We moeten op de rest passen. Lukt het wel. Dankjewel. Super. Dank je. Oh. Hoe ging het? Koud. Laatste stuk kramp. Jullie waren ook wel heel erg laatste, hè? Ja. Ah ja joh, eerste zijn is ook zo saai. Ja, precies. Maar ja, je trekt wel de aandacht als laatste weer. Ja. Iedereen weet wie je bent. Ja. Ja, wij maken het wel zwaringen, ja. Drill dat oude stadje, dat is een pracht. Met zijn linebjemmen en stijgen langs de gracht. Maar de bank die bleef staan. Anders gaan wij nergens meer heen gaan. Man, wat is het probleem? Ja, wat is het probleem? Ja. het trapje hier achter ons, dat is net zat het jaar. Wij kennen eigenlijk en de berichten binnen dat de bankjes eventueel voor gaan doen. Daar hebben we natuurlijk valikant op zin. Die heeft zo lang staan, als ik weet net beter als jonge toen stingen ze er al. En nou ja, het zou natuurlijk even zonde wezen dat er toch zo'n fout is dat die bankjes verhellen worden. Het zou mooi wezen hebben dat die trap die hier achter u staat, dat die een meter verder komt hier. Wij mogen dan heen en dan kunnen we nergens meer zitten. En het valt ik net maar om op een leuning zitten te gaan alle keer. Dus we hebben zo'n mooi plekje. En die bankjes die ben vroeger geschonken door de vrijer. En die had ze geschonken aan de ouderen, omdat die bij een bankje zitten kunnen.
En nu wordt het voortellen. Maar hoe is het mogelijk dat dit zo gaan is? Want volgens mij dit had net de bedoeling geweest. Nou ja, de gemeente Zuidwest-Friesland die slaagt hier wel een hele soort planken mis. Ja. Dacht ik. Want waar had je nou de flater maken? Oh, ik denk de gemeente Zuidwest-Friesland daar. Is niets. En heb ik al contact gehad met de gemeente? Er is een van ons, dat is een bankzitter, dat is Andries de Jong. Die had bij de gemeente het aankaarten en die zou binnen nou en een paar dagen zou die bericht krijgen van wat er eventueel gebeuren gaat en hoe de vark in de stal zit. Want ja, we speculeren al jaren, maar er is eigenlijk net iemand die precies weet wat er gebeuren gaat. Nou even het doemscenario. Bankje verdwijnt. Wat dan? Ja, wat dan? Dan zou we wel plak hebben moeten. Maar waar? Hier in het centrum is het een bijeenkomst. We hebben het alledaagse van heden de dag wordt hier bepraten. En er ben ik een heel soort toeristen die vragen van wat ze bijvoorbeeld de Philiapskansen vinden. En dat zijn toch wel dingen. En als je ze bijvoorbeeld aan ergens oordeel plakken, buiten het centrum, ja, dan kunnen we wel de meisjes bepraten. Maar we weten natuurlijk net wat er in het centrum gebeurt. But you